Geen pontje in het water bij zowel het joert. En al wordt het goed aanjoen, toch komt er zo nou en dan een verdwaalde fietser die het graag met het pontje wil. Nou, morgen ga ik met de fiets en tegen middag dan ben ik altijd gauw weer tussen. Ja. Maar ja, we gaan nou omfietsen. Hoe lang is dat? 1,5 kilometer denk ik, ja. Nou ja, het is mooi waar dus, en ik ga naar elektro. Dus, Het pontje vaart van april tot oktober en had dit hier al 11.000 mensen gezet. De stikkende boot leidt nu in Burgum voor reparatie. Het pont is op keien slijn terug een vrachtboot die dus lang veert. En dan zit er een zoeging en toen die golf die het weer omkwam, is die pont oplicht en die is op een keien, op een walbeschoeiing smitten. Daardoor is dus de hele schroef was verzet. De schroef was dus van een motor afgeknapt. Dus de motor moet voort en daarna is de schroef was erin. En de roer werd dus ook helemaal verzet. Dat komt jou en dat kan de beste skipper gebeuren. Je had net het idee dat de skipper misschien een beetje een inskortingsfout maken had. Hij had het misschien te laat zien dat die vrachtboot, want er zit er maar een bocht in het kanaal van de Voorne Bregen of naar Burgum, dat is in een bocht. En als je dan die boot net aankomt, normaal moet ze dat wel zien kennen, als ze voortvaren. Maar die dingen gaan zo'n gang, dus het komt jou. De reparatie wordt na alle grachten zeker een week, want die tijd moet er omfietst worden.